toen ik hier ben gekomen, ik heb een afstand van alles. Van mijn vader, van mijn moeder, van mijn broertjes. Die band met wat al mijn broertjes met elkaar hebben, met mijn moeder, heb ik niet. En dat mis ik soms. Se eu encontrasse, nesse momento ali, um produtor, alguém que ele enchesse de coragem, ele queria na mim, não estava longe, estava embora do lado, não estava morando na sala, com música, não estava aí.